Vakantieliefhebbers, welkom! Ik ben Marco, jullie parketeer en ik laat jullie de leukste vakantieparken zien. Nou, de afgelopen video's hebben jullie meegenomen op Centerparks de Limburgse Peel. En nou gaan we door naar Centerparks het Meerdal. En dat ligt hier dus precies tegenover, dus daar gaan we nu naartoe. Welkom in het Marketdome van Centerparks het Meerdal. Misschien wel een van de mooiste en natuurlijk van alle gemakken voorzien. Je hebt hier restaurants, je hebt hier de ingang van de Aquamundo's, je kunt hier shoppen, een supermarkt en ze hebben hier ook een prachtig gethematiseerd terras. En daar gaan we natuurlijk straks eventjes een verkoelend drankje doen. Goedemorgen jongens! Nou, ik ben helemaal klaar voor deze fantastisch nieuwe dag. We hebben de kinderboerderij nog niet gedaan. We gaan ook nog eventjes lekker aan het strand liggen, want het is echt fantastisch mooi weer. En we gaan naar het aquapark toe. Dus hup, snel naar buiten. Vandaag is het een beetje te warm voor de dieren, dus ik denk dat ze eventjes binnen staan. Maar je kunt hier een hele leuke ponyvakantie boeken, net als op de Erpenheide trouwens. Het is ideaal voor volwassenen of voor kinderen die van paardrijden houden. Ja jongens, als grote dierenvriend is dit natuurlijk wel weer eventjes te gek. Voor mij wel een hoogtepunt bij ieder bezoek hier. Het bezoek aan de kinderboerderij. Ja, een klein beetje vervelend. We waren heel druk bezig op het aquapark en ik moest een of ander vreselijk moeilijk ding doen. Toen viel mijn GoPro in het water en daar ligt hij nu nog steeds, 5 meter diep. Dus we kunnen de GoPro gewoon niet opduiken daar. Dus jullie moeten het maar eventjes met de droombeelden doen. Dus, kan jij goed duiken? Dan ligt daar op 5 meter diep een GoPro. Degene die hem weet op te duiken, die krijgt uiteraard een royale beloning. Royale beloning. Check.
daar staan we dan voor het aquapark in plaats van erop. Het is niet anders. We gaan ongetwijfeld nog een keertje naar een aquapark en dan maken we daar weer hartstikke vet opnames voor jullie. Als laatst vraag ik jullie eventjes een like achter te laten. Abonneer voor meer en dan zien wij elkaar de volgende keer. Bedankt voor het kijken.